allertofste is eigenlijk hoe accuraat de huidige tijdgeest werd gevangen in de voorstelling. Op een heel serieuze, maar ook op een ontzettend humorvolle manier. Ik vond het een fantastische tekst. Heel goed geschreven, heel slim, heel witty. Dat je in het begin enorm moet lachen en dat die lach steeds meer op je gezicht bevriest. Ik vond het echt ijzersterk. En ik vond het echt, laat ik ook even zeggen, ik vond het toneelbeeld fantastisch. Echt heel erg mooi. Licht heel erg mooi. Er wordt ook echt heel goed in gezongen. En sowieso de cast vond ik geweldig. Iedereen moet dit zien. En zeker nu. En verder moeten we er niet te veel over zeggen. Maar ja, iedereen moet hier gewoon naartoe. En ik hou vooral met je ouders, zou ik zeggen. Ja, dat is goed, ja. Ja, ik ga met de hele familie. Ja, en heb het erna over. Ja. Dat is ook heel verstandig. Grappig, confronterend en relevant.